Men was hier aan het werk aan de smeerkuil. En men liep naar de smeerkuil toe over deze plank. Die was daar al neergelegd omdat het er wat nat uitzag. En op een gegeven moment dacht iemand van, als ik nou gewoon zo rechtdoor loop, dan ben ik sneller aan de andere kant. Dus die is daar ingestapt en daar waar het water staat is hij dus weggezakt zo'n beetje tot aan zijn kruis. Net eerder als na de bouwvak kan de drainage online worden om het water uit de grond te heljen. Het betekent dat de plande simmeractiviteiten in de loods, zoals een restaurant maar modelspoorbaan, net trok in kunnen. En dat wie al een neetplan, om de nieuwe locomotief die het van 2 juli rijden zou, voor eerst net naar Nederland komen kan. Dit om de papieren net in water wienen. Een en al slag dus. Ja, een soort plaatsvervangende schaamte om te vertellen dat er weer iets niet goed is gegaan. Dus wat we steeds afvragen als bestuur, ligt het aan ons of aan wat anders? Hoe hadden we het kunnen voorkomen? Nou, dit ligt niet aan ons. Hadden we het kunnen voorkomen? Ja, achteraf extra drainage. Maar niemand had voorzien dat als je er zand instort, dat het daarna drijfzand wordt. Na het zinslag kost het geen extra yield. De simmeractiviteiten waren net bedoeld om extra inkomsten binnen te heljen. De stoomtreinmaatschappij had nog weer een nieuwe deadline. Op 1 september moet de loods klaar wezen, om dan de rails online worden. Maar ja, mijn Murphy's Law in de achterhollen. Bij alles denken wij van oké, we beginnen eraan, maar wat is plan B voor het geval plan A niet lukt? Dus ja, het wordt een soort tweede natuur om na te denken, wat doe je? En vooral letten op de kosten natuurlijk.